Goeien en mooi dat je sjoggen naar Simmer in Friesland. De Aroene weekend bracht de Tour trof Friesland mee benamen in de buurt van de Frieske Marren, het Zwiertewetter. Maar joet ben ik bij het Zoetewetter en dat roekstek, heerlijk. Ik ben joet in Haas. Haas dus, de poorten naar de Watereilanden, Vlieland en Skielge. Maar waar je even een blik in die stritjes smiet, die shirt dat Haas volle meer is als dat. Ik weet het ook al net, dus ik ga het alle keer uitvinden. En ik ben ook op bezoek bij Henk-Jan en Johannes. Dat zijn de boorders van het oude Stadhuis. Oh, er wordt nog een stoel voor het moffelen. Ik had wel in de gaten. Waar ben we hier? Nou, we zijn hier in de bodekamer. Oh, dit is Jim domein. Ja, Ja, nee, dan snap ik dat het even netjes moest. Dat al ik je dadelijks, maar volgens mij weet ik nog zafvolle net van Haas. Dus het wordt hier dat hij me even up-to-date brengt. En ik ga daarin vervoen. Dat is Wiebe van Dijk, Hikke en Tijn in Haas. Een echte oude zeun. Ja, zeker. Wat is Harlingen van jou? Harlingen voor mij is dat de mooiste stad van Nederland. Zou ik maar zeggen. Ik ga maar niet naar de wereld, want dat is gewoon de mooiste stad. Er is van alles te beleven. Prachtige mensen wonen hier, wat wil je nog meer? Wat maakt het de mensen nou mooi? Nou, de mensen recht door zee en to the point. Niet ouwe hoeren, gewoon zeggen hoe het staat. That's it. En dat accepteer je of niet, is goed, dan gaan we met die in debat. Oké. Dat wordt nog een gezellige dag. En als we nou mensen hier naar Haas sturen, die je nog nooit west binnen. Ja. Wat moeten die dan weten van Harlingen? Nou, zeker waar we nou staan, de Zalsloot had een prachtige omgeving is. Je kan bootjes huren hier bij Piet Barg en dan kan je hier langs en dan moet je kijken hoe schitterend. Maar je moet er zonder meer ook eventjes bij zee, je moet er even op het dik staan. Je moet er even de havens omkuieren. We hebben een prachtige looproute bij de park, bij de Engelse tuin langs. Dan kan je zo onder bij de grachten langs, op het Kelpenpad zien. Dat is hier. Geweldig, maar dat wist hij nooit weer weg. Die lui willen hier nooit weer weg, had hij hier één keer weten. Nou, maar wacht even. Ik ga jet dat er bij jou een paar relaties strand binnen, omdat die je wel voortwoont, maar jou wil je net weg. Nee, ik ga hier niet weg, voor niemand, niet, meest niet. Ik blijf hier wonen en ik wil hier ook doodgaan als het kan. Goed, Ja. vandaag nog niet, maar nee, ik ben en blijf een Harlingen. Moet er niet aan denken, waar moet ik heen? En ga je ondertussen wel een vrouw voelen die hier in Harlingen blijven wil? Ja, die heb ik vol. Ja. Dus daar hoeven we ons niet zorgen om te maken? Nee, zorgen om te maken. Oké. Ik zeg, op pad jongen, gas met die handel. Ja, moeten we langs de diepte, hè? Weet ik veel, jou kom hier voort. Nou, hier, dat wordt ook nog leuk, dit. Maar het is hier echt mooi, hè? Ja, het is hier fantastisch. Het is hier geweldig mooi, man. Moet hier eens kijken. Die bootjes die hier op en uit gaan. Je moet even stoppen. Stop. Jezus, dat. Verder dan draait. Anders zie ik toch niks? Ja, dan heb je nou hard ook genoeg zien dan. Of niet? Nou, dit is wel echt een mooi stukje Haas. Dit is een prachtig mooi stukje haas. Moet je eens kijken wat hier aan schuld lijkt. Kijk, dan heeft het Harlingen Aardewerk en Tegelfabriek. Dat is ook mooi. Ja, komt goed uit, want daar ga ik even binnen West. Wij maken die klei natuurlijk dusdanig zacht dat wij die makkelijk in de mal kunnen slaan. We kloppen vervolgens net als vroeger dat kleitegeltje van de natte klei weer uit de mal op een plaat. Dan gaat hij het droogrek in. Het proces is al eeuwenlang hetzelfde. Vormen, het begint in de klei, vormen op de ouderwetse manier in de mal.
Als onze klei eenmaal sneden is en droog is en uitkrompen is naar de goede maat, dan gaat hij voor de eerste keer de oven in. Dat noemen wij de kleistook. En die kleistook die gaat naar goed 1000 graden. En als dat klaar is, dan komt dit dus uit de oven. En dan hebben we dus eigenlijk het gebakken stukje klei. En dat is steengoed. Het contourlijntje van het schilderwerk, die wordt als eerste schilderd. En daarna wordt het inschilderd in de kleur die vraagd wordt. Dat kan blauw-wit wezen, dat kan in allerlei kleuren wezen. Maar uiteindelijk wordt het weer op de ouderwetse manier met de hand schilderd. Door iemand die het vak leert heeft in de fabriek zelf. En die er echt op maakt. Dit is wel echt prachtig, hè? Ja, dit is mooi, man. Kwam je hier nou ook veel? Vroeger? Ja, vroeger wel. Ja, dan was ik hier dan verkleden moest hier, dat wou ik allemaal als zand. En dat waren de stien, die bezaalblokken. Ja. En dan zaten we daaronder en dan verkleden hadden we de kleren alleen. En ik paste op de kleren, want ik kon niet zwemmen. Oké. Ja, pootje bij en grondje klauwen. Maar verder kon ik niks. Nog niet eruit. En als je nou waarom in de tiert, wat is nou je mooiste tiert? Of is dat een domme vraag en is Joert de Dijlieke mooi als het zie je niet waarom? Nee, dat ben ik niet domme vragen, maar het is iedere tijd het zien bekoring. Ja. Maar je moet het wel zien willen natuurlijk. Ook deze tijd, alleen we zitten nu even in een rottijd. Ja, vroeger hadden ze ook de Spaanse griep en nu hebben we dus corona. Dat is vervelend, dat is erg, maar dan moet we uit zien te komen. En dan is het weer een mooie tijd. Kijk hier toch, er is nog genoeg mooie natuur. Ik denk dat ik jou bedanken maat voor deze prachtige rondleiding. Ik vond het echt heel gezellig. Hè? Nou, het was heel gezellig. Oh net. Ja, ik vond het gek. Dus een Amelander en een Hazer, dat kan Ja. ook prima. Dank u wel, Wiebe. Graag niet vaker. Mooie man, Wiebe van Dijk. Ik bevind me hier sowieso wat in een mannenbolwerk, want ik mij ben op het Stadhoers en daar bestieren Henk Jan en Johannes het geheel. Leuk! Nou, goeie. Goeiedag. Welkom. Dank je. Het oude Stadhoers. Ja, En je werk je hier. dat is een hele eer. Ja, wie is dat? Het bruisende middelpunt van Harlingen. Hier gebeurt alles. Burgemeester, wethouders, hier wordt alles bepaald in Harlingen. En hier mij ik gewoon nou omstruinen? Ja, jou ga je gang maar. Dan doch ik de jas even uit. Johannes zet alle deuren voor je open, Deen. Ga je gang. Geen geheimen? Geneer niet. Ik zeg deze door al. Burgemeester, dat zint me wel, zeg maar. Ging gewoon naar binnen? Jij hè? Oh, ja. Oh. Nou, zeg het maar. Ja. Wat valt je op? Het roept een beetje... Nou, Nou, ja, ik wou dat eigenlijk net zeggen. Toch een beetje muffig. het is een oud gebouw. Sorry. Het is een heel oud gebouw. En daarom doen wij altijd het raam hier open. Oh, En we hebben een Oh, ouderwets dat- schuifraam. En nou, als je een uur wachten, dan ruikt het hier weer dan fris is en het te doen. fruitig. Goed zo. Maar dit is dus de kamer van de burgemeester. Die zit, ze is er net toch, Joer? Nee, ze is er niet. Het is een zij. Die zit dus eigenlijk een soort van hier. Die zit daar, ja. Oké. Beetje zo? Nee? Oh. Dat weet ik niet. Johannes? Oh, nee, ja, wij mogen daar niet over praten. Dat Nee. zijn de geheimen Oké. van het stadhuis. Oh, er wordt nog een stoel voor het moffelen. Ik had wel in de gaten. Wat ben we hier? Nou, we zijn hier in de bodekamer. Oh, dit is Jim domein. Ja, Ja, dit- nee, dan snap ik dat het even netjes moest. Maar niet alleen voor ons, heel veel ambtenaren die komen hier ook even gezellig bij ons aan tafel zitten. Alhoewel in coronatijd is dat wat moeilijker allemaal. Maar ik ga hier wat hoe deze rondte. Ik ga namelijk dat naar de riedsvergaderingen het nogal mal gaat hier. Maar, Nou, dat is niet meer zo hoor. oh, maar wie was dat Ja, dus? dat was met onze voorganger was dat zo. Oh, een en al gezelligheid. Het was hartstikke gezellig.
Nou, dit is ook gewoon prima rond om er nog even hoe te gaan. Al je rode tegels nog, of net? Alle rode tegels. Wauw. Dit zijn Harlingen witjes. Harlinger wikjes. Ja, en hoe weet je dat het Harlingen witjes binnen? Nou? Dat is een goede vraag. Nou, dit kan maar één ding betjutten. Je wordt trouwd. De raadzaal. Je bent trouwd. Ja, Oh. klopt. Wij krijgen nog een trouwerij. Hoor straks hoe de jaloeren hebben je weer een Oh, trouwerij. dus het gaat goed trouw hier in huis. We bergen heel veel zin, het is ongelooflijk. Is hier nog iets bijzonders wat we weten, Maarten? Het is prachtig, maar... Hey, je wordt dus trouwd, maar je wordt dus ik vergaderd door de raad. Ja, precies. Ja. Mooie vlierbedekking. Mooie vlierbedekking, ja. Poeh. Ja, het bloedt hoe het went of keren fantastisch. En ik hoop dat het ik bestaan blijft op deze manier. Ja. Tieren dank van je Meroenleiding. Dank u wel. Graag hier. Wat een man, wat een dij. Ik ben al lang net uitzien hier in Haas, maar gelukkig is het weekend, dus ik had even noteerd. En dit week mijn laatste simmer in Friesland. Manje neemt Andor Faber het stokje hoor. Hij zit dan in Heeg. Nog een hele mooie simmer en wat ben we mooi voort net.